wie het prachtig waar voor de eerste dag van het scootjesiel hier in Grauw. De zinnen weer erbij en voor alle wettersporters natuurlijk die matige wind uit en terug zelfs vrij krachtig. En de komende dagen, ja, de simmer komt op een wat leger peil te staan als het door de temperaturen gaat, maar via dus blijft het wel simmer waar. Wel, het waar voor joen en vannacht. Vrij helder waar, bewolking, nou een beetje, flinke opklarings dus, kans op een mistbank en een temperatuur om het bij de zongraden in het oosten en het zuidoosten van de provincie, en het zo'n 13 graden op de eilanden en direct aan de kust. En de wind die er stiert is net volle, zwak, krijgt 1 of 2, misschien een lichte treien en die komt dan uit het zuidwesten waai. Wel, het waren van morgen. Het wordt een dag maar eerst flink wat zinnen, maar ik denk dat wij het net droeg houden. Nee, die Noordzee spelen toch wel even op. Vooral in de middag, in de joentijd, in de nacht is de kans op een enkele bui of een buiken. En de temperatuur nu daar binnen nog altijd prima. Het wordt een warme dag, maar zo'n 20 of 21 graden. En dan de wind nog altijd nu het west-noordwest waai en die is zwak of matig. We zullen vooruitzien. Wel, manje, een dag mooi een protte bewolking, misschien een licht buiken. Maar de temperatuur blijft prima, zo'n 20 graden. Een hegere temperatuur zijn 21 graden, misschien wel 22 op Tiense en op Waasje. En dan hebben we het over de zinnen erbij. Maar vooral op Waasje misschien ik wel weer kans op een enkele bui. En de wind blijft maar uit het westen en het noordwesten waaien. Matig, soms vrij krachtig, dus kunnen takken weer volop zield worden. En we moeten manje maar weer even in het Waasje.